En toen ze dat hier neergooiden, toen was het een heel warm, was het warm weer. En dan stoft dat heel erg. En dan adem je dat in. En toen heb ik heel erg last van bloedneuzen gehad. Marjolein, jij woont hier in de buurt, hè? Ja, ik woon daar. Waar? Ja, eigenlijk zo schuin daar. Daar? Ja. Oké. Okay. Ja. Dan weet ik het nog niet eigenlijk. Nee. Daar. Ja, ergens daar, ja. Maar goed, jij wandelt hier dus heel vaak. Ja. Het is hier ook heel mooi en rustig. Ja. Maar jij bent eigenlijk ook wel boos, hè? En je maakt je zorgen. Ik ben heel boos. En dat heeft te maken met dit, waar we hier terechtkomen. De berg in Eerbeek. Ja. Wat is het voor berg? Het is, het was een kuil, daar zit papierpulp in. Ja. En op die papierpulp, daar was eigenlijk een heel mooi natuurgebied. Dat hebben ze op een gegeven moment afgegraven. En daar hebben ze nu 240.000 ton staalslak op gegooid. Wat we hier zien dus, deze berg, dat zijn staalslakken. Ja. Maar dat is dan verpulverd grind geworden of zo. Want dat, waar komen staalslakken eigenlijk vandaan? Datastiel. Datastiel? Ja. Ja, ja, het is een soort van afval daar. Ja. Van die datastielfabriek. Niet soort, het is afval, ja. Oh, ja, het heet tegenwoordig niet meer afval, het heet tegenwoordig een grondstof. Ja, precies, zodat ze het kunnen recyclen eigenlijk, hè? Heel handig. Ja. Maar wat heb jij erop tegen? Want oké, het is dan een berg, het is niet mooi, maar heb je er ook last van? Nou, ik heb in de tijd dat ze het hier gingen, want het is een deel stof en een deel steentjes. Ja. En toen ze dat hier neergooiden, toen was het een heel warm, was het warm weer. En dan stoft dat heel erg. En dan adem je dat in. En toen heb ik heel erg last van bloedneuzen gehad. Bloedneus? Ja, daar krijg je ervan. Het is niet zo'n goed spul, zeg maar. Ik weet niet wat ik er verder nog aan over kan houden. Maar er zit in ieder geval iets in waar je bloedneuzen van kan krijgen. Het is natuurlijk afval, hè, van Tata Steel. Ja. Nou ja, daar moeten we ook vanaf, ook, hè? En dan, ja, als je nou zou van tevoren tegen mij zeggen, ja, Eerbeek, dan zou ik, moet ik eerst op zoek naar licht en zo. En, papier komt hier vandaan. Zou ik in eerste instantie denken, ja, als, veel, we dan, veel doosjes. Als we er dan toch vanaf moeten, doe dan maar Eerbeek. Ja, dat is wel goed. Ja, nee, dat doen we met veel afval, hè. Dat doen we, dat zetten we in boot en dat sturen we naar, weet ik van wat, landen waar we denken, nou, doe daar maar dan naartoe. Ja, ja, ja. Maar het is niet echt de oplossing. Nee, het is niet, dus een beetje asociaal gedacht wel. Een beetje wel. Geef ik meteen ook wel toe. Ja, ja. Ja, ik vind het wel een beetje asociaal, ja. Maar ik begrijp het wel. Ik denk dat Tata Steel dat ook denkt. Ja. Ja. Ja, Eerbeek. Eerbeek. Of, nou ja, en niet alleen Eerbeek, hoor. Waar ligt het niet, zeg maar? Nee, precies. Het ligt overal. Goedemiddag. Zo. Johannes. Goedemiddag. Johannes Wiebenga. Johannes Wiebenga. Nou, heel veel Friese wordt het niet, hè? Echte Friese. Friese wordt het niet. Echte Friese. Wiebenga met een Y. Nou, ook nog eens een keer, ja. Mooi. Dan wordt het niet Friese. Nee. Ik heb weer een behoorlijk stukje in de auto gezeten. Maar ik ben er weer. Goed zo. 2,5 uur, hè? 2,5 uur. Ja. Ja, ja. Kleine stukje vanaf Holland. Nou, best wel een end, hoor. Maar u heeft een groot probleem, hè? Dus daar komen we graag altijd. Oké. Okay. Mag u even vertellen? Het is in de achtertuin, geloof ik. Achtertuin, ja, hè? Ja. Oh, je woont mooi hier. En, ja, we wonen hier schitterend. Lekker tuintje. Dat zijn Hollanders niet gewend. Ik ben ook gelijk weer de Hollander, hè, nu. Ja, zit ik moet eerst, anders zeggen. Nederlander. 2,5 uur in de auto om beledigd te worden hier. Ja, ja, ja. Goed, hier gaat het over, de weg. Oh ja, ik zie hem, ja. Ja. En u zegt staalslakken, die liggen eronder? Alles wat hier van het laagste stuk naar het viaduct omhoog gaat, is allemaal volgereden met slakken. En waarom is dat eigenlijk? Ik denk dat het een kwestie is geweest dat het heel goedkoop was. Ah, precies. En het is natuurlijk ook wel het hergebruiken van een oude grondstof, hè? Dat is ook wel weer circulair. Zo goed, eigenlijk goed toch ook? Ja, maar het is een afvalstof die ze opwaarderen in een grondstof. En als je hem hier uit de kieper gooien en hij wordt niet afgedekt, dan vervuilt hij dus alles. Het is nu zover dat de boer die dit land heeft, heeft ook land op de andere kant, die zegt nu van, wij durven het langzamerhand niet meer aan dat ons vee uit de sloten drinkt.